is eens nog een paar dagen te betiert. Maar de Bonnefaciuskerk is al helemaal in de Christsfeer. Voor een concert met een bijzondere gitarist, Epke Zonderland. Het idee komt van Siep van der Ploeg. De jongen van de kast is haatpersoon in de Christuitvoering van de RKK. Perelien ben ik eigenlijk begonnen met wat gitaarspelen. En toen in die periode kwam ik Siep X in. En ja, ik werd eigenlijk best wel enthousiast worden toen. En ja, ik hoop dat Siep misschien nog wat tips in me hier om voor een bepaalde soort gitaar wat ik zoek ken de keepje. Maar toen hij eigenlijk zelf het idee van, nou, ik heb nog wel een gitaar liggen die mij zo lenen. Dus ja, zij is het eigenlijk een beetje begonnen, die nou ja, samenwerking, zeg maar. Ja. Ik zou het zeker als geven. We moeten natuurlijk uit Friesland ook wat betekenen. Volendam, het Nick en Simon, ja, wat moeten wij dan? Ik dacht, Siep en Epke, dat klinkt wel aardig. Nee, alle gekheid op een stokje. Epke die had de gitaar toen even van me leend en ik wil benieuwd hoe het nou spelen zo. En we wonen wat gasten hierin en het laatste Friese gasten. Dus nou, ik vind dat Epke zeker tussen je. En dan is het Safir. Epke Zonderland maakt het zijn tv-debuut als muzikant. Mijn net heel makkelijk nummer, Halleluja van Jeff Buckley. Echt nog dezelfde spanning als voor een rekstakfinale? Nou, dat valt wel mij, hè. Nee, het is inderdaad wat Siep zei, het is echt een hobby van me. En op de turfvloer verwachten meestal gutte prestaties, maar ja, in nooit is dat is puur genieten. David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth. Het concert is 19 juni te zien op Nederland 2 bij de RKK om 10 minuten voor 11.